Nou, goeie. Ja. Hoe ben jij aan het doen? Wat dacht je? Ja. Ja, dat is ook een vrije teambesteding, nog dit. Ja, wat bijzonder. Oh nee. Ja. Ja. Mooi koeltje, mooi waar. En dan is het net te koud voor jou. Wel nee. Nee, we knakkelingen dan ook. Ja. En waar kom je bij dan? Hier akkeren. Oké. Ja. Nou, ik denk even naar boven, daar heb je een les van Bregen. Nou? Wat doen jullie dit wel vaker? Nou ja, enkeltjes. Ja. Ja. Maar in deze tiert dan? Want meestal hebben je meestal een boord binnen. Ja, ja. Ja, ja, ik dus net. Nee. Nou, ik heb hem ook altijd binnen, maar ik ken hem saai te wet alleen. Oké. Ja, Dat is een wat bijzonder boordje of net? den grootste schouw. Oké. Ik heb hem nog onder 160 hier. Dit is de laatste die klonken is in zijn soort. Oh ja. Ja. Nou, de kacht is uit hem. En dan heb ik hem voor de hoek gekregen. Ja. Ja. Nou, je zit nog eens naar je uit. Ja. Ja, ja. Knap. Ja, ik pas er goed op. Dat is boordje keurig. Maar wat is er dan zo mooi aan om dan nou nog even te zien? Het ligt maar alleen maar heel fris. Ja. Ja. Hoe moet je dat u lezen? Ten stukje gevoel, denk ik. Ja, Ze zetten zijn even ook. dat zeker. Ja. Maar heb je altijd in de boterbouw zitten? Of? Nee, ik ben zeilmaker geweest. Oké. Ja. Ja. Dat is mijn handelsmerkje, wat erin staat. Oh ja. Nou, wel een mooi vak. Ja. Ja, hoor. Maar ben je al lang in het vak dan? Ja, ja, al even. Ja, ik ben al bij de 80 of bij de 70, zo mag ik het zeggen. Ja. Ja, Goh. ja, het kan nog even. Nou, het treft nog mooi. Het is een beetje een oorzalig windje, dan is het hier hindelen weer in. Dat mag ik graag aan. Dat het treft nu. Maar het scheelt wat nu, want het stroomt wat. Ja? Het heeft nog wat rond en dan is de Livier iets in de stroom in. Dat scheelt wat nu, dan ben je weer aan het wend. Nou, het ain't doors, hè? Nee. Nee.